Vandaag hebben wij het gesprek met Luciano Narsing. Een interview. Maar voor we dat hebben, komt eerst het intro. Broodbeleg. Nou, stel je maar eens voor hoe oud je bent, wie je bent en dat soort dingen. Ik ben Luciano Narsing, vandaag 22 jaar en ik speel bij PSV. Oké, je speelt voor PSV. Dat is al één minpunt, maar oké, we gaan verder. Ja, stel betekent heel veel voor mij, buiten het voetbal. Ik wil er gewoon altijd goed uitzien en dat, dan is stel wel belangrijk. Nee, oké, en hoe kom jij er dan zo goed uit te zien? Ik ga elke week naar de kapper. En, zoals je ziet heb ik een strakke lijn, dus ik wil wel dat mijn lijn altijd goed eruit ziet. Hij had mijn baard ook een beetje weg en zelf haal ik het ook bij met de trimmer. Ah, oké. En hoe gaat het bij jou 's ochtends dan altijd? Als ik ochtend opsta, stap ik de douche in. Kijk ik of ik of er haar is gegroeid. Als haar is gegroeid, haal ik het weg. Oké, ja, dat kan. Nog iets? Ik smeer mezelf in met babyolie. Anders wordt mijn lichaam droog. Ik zet vaseline voor mijn gezicht. Mijn haar een beetje borstelen. Dus zo ziet het eruit. What the fuck, babyolie? En nog een keer, wacht, ik zal het er even bij halen. Mijn haar een beetje borstelen. What the fuck, je zegt net, elke week ga ik naar de kapper, is mijn haar bijgegroeid, scheer ik het af. Hoe kan je dat borstelen? Maar wat doe je dan gewoon aan, qua kleren? Ja, ik hou er wel gewoon om het goed uit te zien. Goede spijkerbroek, mooie schoenen en meestal gewoon een t-shirtje. Jongen, je bent echt een fucking dwaas. Ik snap niet dat je gewoon het kapsel van Ron Jans hebt. Dat shined gewoon zo erg. Ja. Je had ook voor het eerst gel in je haar toch dit jaar gedaan? Een mooi ding. Zeker. Poh. Maar is dit het einde van deze video? Antwoord ga ik niet beantwoorden. Oké, ja, nee, als jij dat zegt, dan zeg ik het wel. Jongens, bedankt voor het kijken naar deze video. Volgende week probeer ik weer gewoon een nieuwe te doen op Jelle's kanaal. En veel plezier met de rest van de video's, jongens, later.